Het is vandaag de laatste dag van de kindervakantieweek. We gaan hutten bouwen en Kikker TV ging een kijkje nemen. En u bent hier als vrijwilliger? Ja, ik ben hier als vrijwilliger. Elke dag of alleen vandaag? Nee, ik ben alleen vandaag. De rest van de week heb ik moeten werken, dus ik kom alleen vandaag. Maar het is heel leuk om te doen. Hoe gaat het hier met de timmeren? Het gaat uitstekend, zoals je kunt zien. Ze zijn druk bezig, de kinderen. Ze hebben al gisteren goed hun best gedaan. En vandaag mogen ze het afmaken. Okay. En wat gaat er verder nog gebeuren vandaag? Vandaag gaan ze de hut afmaken, dan wordt er gegeten hier op het terrein met elkaar. En dan vanavond komen de ouders, die mogen ze de hut aan komen zien. En uitsluitend komt de brandweer en die gaan alle hutten worden afgebroken door de brandweer en op één hoop gegooid. En dan gaat de fik erin. Is het leuk om hier te werken als vrijwilliger? Ja, heel leuk om te doen. Kinderen vinden het leuk, zijn lekker bezig en ja. Het is vakantie voor de kinderen natuurlijk, dus ze vinden het ontzettend leuk om te doen. Dus ja, dat wordt gewaardeerd. En is er al wat gebeurd gisteren en vandaag? Ja, er is zeker wat gebeurd. Gisteren, ja, wat we heel vaak tegenkomen zijn dus dat kinderen die in spijkers trappen. Trouwens, er zijn niet alleen kinderen, maar ook de volwassenen. Een van onze begeleidsters is gisteren ook al in spijker getrapt. Dus ja, die moeten we dan toch goed ontsmetten en een pleister erop doen. Wat je ook heel veel voorkomt is ja, kinderen die op hun duimen slaan. Dus ook een pleister, want ja, dan krijg je blaren of bloedblaren. Snee van, langs de spijker, langs de handen. Dus dan doen we daar nog netjes ontsmetten en dan doen we een pleistertje op. Het gebeurt ook wel dat kinderen gewoon nog wat wonden van thuis hebben waar we er ook nog extra inpakken, want ja, ze zijn toch bezig en dan moeten we dat gewoon opnieuw inpakken. Wat vindt u van het initiatief van de kindervakantieweek? Ik vind het een heel leuk initiatief. Ik bedoel, de kinderen zijn al zo vaak binnen en de computer en ja, ze zijn gewoon hier heerlijk buiten aan het spelen. Dan treft het ook wel met het weer, maar zelfs gisteren dat het iets minder was, dan zijn ze heerlijk buiten. Dus het is gewoon, ja, het is geweldig dat dit gewoon gedaan wordt voor de kinderen. En vandaar dat ik ook gewoon heel graag help.